Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. Op de satellietfoto vinden we een brede band met bewolking, zich uitstrekkend van Polen via Duitsland over België naar Frankrijk. Ons land heeft daar ook een staartje van meegepikt, maar van het westen uit is het opgeklaard. En dan zien we nog een band met bewolking boven Engeland en Ierland. En die storing gaat van het weekend ons weer bepalen. Op de computerberekeningen zien we diezelfde storing liggen. En als ik de computerberekening in beweging zet, dan zien we dat geleidelijk aan op de zaterdag de lucht onstabiel wordt en dat er zondag een lage drukgebied boven ons land ligt. Dus het weer wordt geleidelijk aan onstabieler, maar vanavond dan blijft het nog op de meeste plaatsen droog. Het klaart breed op, alleen langs de kust valt er een enkele bui. Vannacht daalt de temperatuur naar 7 tot 10 graden. Ook langs de kust kan er nog een enkele bui vallen. Verder landinwaarts is het op de meeste plaatsen droog. En morgen begint de dag aardig met geregeld zonneschijn, vooral in het binnenland. Maar in de kustprovincies zien we geleidelijk aan meer wolken. En in de loop van de dag trekken meerdere buien het land op, mogelijk zelfs met onweer. De temperatuur loopt op naar 17 tot 19 graden en daarbij staat een zwak tot matige zuidwestelijke wind. En zoals ze zegt zal op zondag de wind gaan draaien naar het westen tot noordwesten. En dan kan het eventjes stevig waaien langs de kust. Het wordt zondagmiddag hooguit 17 graden. En we zien een mix van zon, wolken en een aantal buien. Op maandag valt er in het noordoosten nog een enkele bui. Maar verder schijnt de zon geregeld. En wordt het 18 of 19 graden in de middag. Dinsdag draait de wind naar het oosten en blijft het in het hele land droog. En is er genoeg ruimte voor de zon. En dan hebben we vanaf dinsdag een periode met droog weer. En de temperatuur die schommelt dan tussen de 18 en de 20 graden. Maar de nachten zijn koud, met kans op vorst aan de grond mogelijk zelfs. En ook mist in de ochtend. Ik ben Diane Woei van Weerplaza.nl.